De Transylvanische Alpen, vlak voor kerst. Adriaan Hoorndrager, componist zonder enige hinder van ambitie, ontvlucht zijn ex en strandt wegens hevige sneeuwval bij Hotel Alphabet. Daar ontmoet hij de ene na de andere excentrieke hotelgast die allemaal iets van hem blijken te willen. Professor Kwast herkent in Adriaan de Übermensch. De weduwe Klooster Ranitz wil dat hij een opera voor haar componeert en de hoteleigenaar vraagt hem mee op berenjacht. Door hun tomeloos hoge verwachtingen wordt Adriaan pijnlijk geconfronteerd met zijn onvermogen om grip op het leven te krijgen. Het is tijd om de balans op te maken.